is die glad. Zij goed. En dat zal voorlopig nog wel zo blijven. Ik heb gehoord vanmiddag dat ik tot mijn 67 moet blijven werken. Die lui die meiden daarbij. Krijg je er met zo'n noetsrust? Tot een 67ste? Ja. Nou, lekker is dat. Zit ik nog langer alleen? Ik verveel me sowieso al kapot. Ik heb de ganse barak al 3 keer vandaag van onder tot boven kapot. Nou, dat gaat niet meer hoor, een buintje zoeken, ja. Als ze maar zorgt dat de eten nog die klaar is. Het kan je niet ontgaan zijn. Volgens het UWV komen er binnenkort 5000 werkelozen bij. Het staat dagelijks in de krant. In Zuid-Limburg is eind 2013 bijna 1 op de 10 mensen werkeloos. En dat is de schuld van de aanhoudende crisis. Bijna 1 op de 10. Nou, en dan kom je hier terecht op het werkplein. Het UWV, ProLabor, Phoenix, Annex, een jobcoach. Kortom, een wirwar van instanties die jou gaan helpen opnieuw een baan te vinden. Deze aflevering van Groot Forijn gaat over het maken van een nieuwe start nadat je je baan bent kwijtgeraakt. En we gaan dan vooral kijken naar wat je zelf kunt doen om opnieuw aan het werk te komen. Nou, laten we met een klein lichtpuntje beginnen, want volgens gedeputeerde Bert Kersten van de provincie zijn in onze samenleving over een paar jaar de 50-plussers weer hard nodig. Als die economie aantrekt, en daar wijzen ook allerlei studies op, dan hebben we al snel mensen tekort in Limburg. Dus misschien in deze sombere tijden ook nog wel een beetje een positief verhaal. Dat je zegt, we hebben enerzijds krimpt. En anderzijds, als die economie aantrekt, hebben we al heel snel mensen tekort in de techniek, in de zorg. Dus mensen die daar naartoe zich scholen, gaan in ieder geval naar mijn idee een hele positieve toekomst tegemoet. Pascal Struik raakte een aantal jaren geleden zijn eigen bedrijf kwijt. Hij deed alle mogelijke moeite om een nieuwe baan te vinden, maar belandde toch in de bijstand. Goedemiddag, beveiliging. Mijn dag, ja, ik was wel meestal op tijd wakker, dus dat ritme had ik wel. Maar op een gegeven moment, dan ga je wat op internet zoeken. Je gaat naar de stad kijken of er banen zijn. Je probeert mensen te bellen. Maar je hebt natuurlijk toch bepaalde vrije tijd en dan ga je heel snel vervelen. Toen de gemeente hem de mogelijkheid bood om zich om te scholen, greep hij die kans met beide handen aan. Hij wordt nu opgeleid tot beveiligingsmedewerker. Ik ben uit de WW gekomen, ben ik in de bijstand terechtgekomen. En dan gaan ze vanuit de gemeente eigenlijk zoeken naar een groeibaan voor je. Dat is dus zeg maar voor minimaal 26 uur per week. Wij doen nu 32 uur. En dan is eigenlijk de bedoeling dat je hierbij een opleiding krijgt aangeboden met daarnaast op het einde gewoon een diploma. En dat je daarna dus bij dat bedrijf kan blijven werken. Dus mijn vooruitzichten op dit moment zijn eigenlijk vrij goed. Marleen Sturms heeft inmiddels de draai gevonden. Ook zij werd een aantal jaren geleden werkeloos. Ze heeft veel profijt van het traject dat ze heeft doorlopen bij een loopbaancoach. Zo'n 3-4 jaar geleden ben ik mijn baan verloren. Wegens reorganisatie, bezuinigingen, werden mijn contracten niet meer verlengd en kwam ik op straat te staan. Via het UWV kwam ik in een reïntegratietraject terecht. En daar kijken ze samen met jou wat je kwaliteiten zijn, waar je passie ligt. Je krijgt allerlei testen om dat te onderzoeken. En dat is op zich wel heel erg fijn, want ik was op dat moment helemaal het spoor kwijt. Want ik was gefrustreerd en ik was boos en ik krijg er nu nog kippenvel van als ik eraan terugdenk. Want ik had mijn leven lang gewerkt en dan uiteindelijk sta je op straat. En ik voelde me echt aan de kant gezet. Jobcoach Roland de Vries van Human Company weet hoe moeilijk iemand het heeft die zijn baan is kwijtgeraakt. Als mensen hun baan verliezen, dan overkomt hun iets waar ze vaak mentaal niet op voorbereid zijn. Ook al zien ze het wel aankomen, het feit dat het hunzelf individueel raakt, is toch altijd een schrik. En dat roept een heleboel reacties op tot boosheid, teleurstelling, woede. Vaak woede, zeker als je heel lang bij een bedrijf hebt gezeten. En bij het UWV heb ik een traject aangeboden gekregen en zo ben ik bij Roland de Vries terechtgekomen. Die zag mij echt als
Marleen als persoon, met wat mijn wensen waren, hoe ik in elkaar zit, ook hoe die mij moest benaderen. En dat gaf mij weer meer zelfvertrouwen. En we hebben samen gekeken van wat zijn dan de mogelijkheden om weer of een baan te vinden, of wat wil je eigenlijk? Wat ik belangrijk vind om los te maken bij een kandidaat waar ik mee in gesprek ben, is op welke manier zie ik hem in de positieve manier openbreken. Ik noem dat wel eens als je een twinkeling in je ogen begint te krijgen, dan herkent iemand anders ook dat je ergens met plezier mee bezig bent. En als je 2 kandidaten of 4 kandidaten op een rijtje zet en er zit er eentje bij die met een twinkeling in zijn ogen vertelt waarom dat hij zo graag bij jou wilt komen werken, nou, ik denk dat die keuze dan hartstikke snel gemaakt is. Nou, ik vind het allerbelangrijkste als je werkloos bent, buiten je schuld vaak, is dat je niet je moet verbergen. Dat je je niet moet schamen, want dat doen mensen soms en dat vind ik extra pijnlijk. Dat moet je je niet verschamen, dat is al erg genoeg. En je moet met enige trots en fierheid gewoon in je netwerken bij een UWV en waar dan ook gaan praten om te kijken wat voor jou de beste oplossing is. Maar verstop je niet, trek het je niet in de zin aan van ik heb gefaald, want vaak kun je er niks aan doen. Wat ik vaak tegenkom in begeleiding is dat mensen eerst moeten leren om hun droom veel concreter te maken. Soms kun je kiezen voor een baan die minder bij je droom past, die iets meer betaalt. En dan is de keuze, en dat is een keuze die ik ook veel bespreek met kandidaten, wat is op dit moment jouw belangrijkste overweging om voor geld te kiezen of voor je droom en je leven. En zeer zeker bij mensen die in een moeilijke arbeidsmarkt zitten en die weten dat ze niet meer terug kunnen komen op het oude verdienniveau, is het ook heel belangrijk om in te zoomen op datgene waar je echt voor wilt gaan. En wat betekent dat voor een nieuw leven wat je tegemoet kunt gaan en waarbij je veel meer energie overhoudt. Ik ben begonnen met de kleding eigenlijk met een vraag van een vriendin. Die zei van ik wil heel graag een aparte jurk voor een heel mooi feest. En ik wil er ook best wel wat geld aan uitgeven, maar ik heb een figuur. Ik vind niet wat ik prettig vind, wat me mooi staat en wat ik ook mooi genoeg vind. Zou jij dat voor me willen maken? Ik heb het gemaakt en ik heb daar geld voor ontvangen. Het was wel een klein bedrag, maar zo heb ik het eigenlijk opgebouwd. Zo, mevrouw Van Pijl, de kind zijn weer van de vloer eten, hè? Nu ga ik nog gauw even het vuurtje van de badkamer doen en dan is hij verveerdig. Prima, prima. Fijn, hè? Ja. Ga op het toch maar druk, hè. Ga op het toch druk, hè. En heb je ook nog de druk voor een lekker tasje koffie te drinken? Oh, heerlijk. Heerlijk, ja. Oh, ik vind het zo gezellig als je er eens ziet. Ja, alleen zomaar alleen, hè. Ik weet er alles van, ja. Van mij. Zin ik alleen nog maar in een duister. Kunt je niet een dag extra komen? Oh, maar hartstikke gezellig. Ik denk ook dat we er naartoe moeten. Dat we, als we wat ouder worden, ook weer eens een stapje terug willen doen. Tot nu toe is het eigenlijk zo, je maakt altijd maar carrière en je moet altijd maar meer verdienen. En je ook vaak hot werken. Wat misschien meer zou moeten is dat we na ons 55ste, 58ste eens wat minder werken, wat minder hectisch werken en toch in dat productieproces kunnen blijven meedoen. En daar hoort natuurlijk ook bij dat je dan iets minder verdient. Het zijn natuurlijk geen makkelijke zaken, maar ik denk wel dat dat past bij een samenleving waarin dingen veranderen, want het verandert wel allemaal. Als je werkeloos bent en je komt op een gegeven moment thuis te zitten, dan verlies je ook een beetje de contacten. En dus ik ben ook heel blij dat ik nu weer onder de mensen ben, zeg maar. Dus ik kom weer mensen van vroeger tegen, je kunt contacten leggen, een beetje netwerken. En zo rol je langzaam weer in het normale patroon van leven. Op
Op dit moment zijn wij dus speciaal voor 50PLUS ook na aan denken wat je zou kunnen doen. We hebben daar ook 3 miljoen euro voor uitgetrokken om een aantal goede voorbeelden te gaan stimuleren. En ik zou een hele goede suggestie vinden om wat we voor jongeren doen, voor kansarme jongeren, of voor mensen die wat ouder zijn te doen. Dus daar waar we opdrachten geven zeggen, u moet ook een aantal 50-plussers bij dat project betrekken, want ook daar is de nood hoogst. Er zijn vaak ook gezinnen bij betrokken en ik denk dat het ons allemaal heel veel waard moet zijn om ook die mensen met al die kennis en ervaring bij het verhaal betrokken te houden. Als beveiligingsmedewerker worden wij ingezet op de A2 op dit moment, bij de MTB, op verschillende scholen in Maastricht, Landal in Valkenburg. Het werk wat ik nu doe, daar krijg ik voor betaald. Het is zeg maar gewoon een betaalde job. En daarnaast wordt de opleiding verstrekt en kunnen wij op het einde van die opleiding, wat ongeveer een jaar duurt, zijn we gewoon gecertificeerd beveiliger. En heb ik ondertussen ook nog een paar cursussen gedaan, zoals BHV, verkeersregelaars, diploma hebben we binnen. En dat is gewoon allemaal, het zijn leuke bijkomstigheden als papiertjes. Veronique en Henry. Het bedrijf wat ik nu heb, Kleding met een Ziel, dat helpt me heel erg om de frustratie die ik toch een hele tijd heb gehad, omdat ik aan de kant ben geschoven, naar mijn gevoel, toentertijd, door een organisatie waar ik voor werkte. En dat komt doordat ik hier mijn ding doe en ik ben ook eigen baas. Ik bepaal het gewoon zelf. Ik maak voornamelijk jassen van ecologische stoffen. En in die jassen, dus die worden op maat gemaakt. En in die jassen maak ik een persoonlijk borduursel, wat voor de draagster van belang is. Dus als je die jas dan aan hebt, dan lijkt het alsof je je eigen schat meedraagt. En dat zit aan de binnenkant. En dat doet iets met je, waardoor je dat ook uitstraalt. Tijdens dat passen praat ik ook met de klant. Dan heb ik het al over van welke stof wil je het hebben, maar ook welk borduursel wil je erin. Wat wil je wat wordt jouw ziel wat in die jas moet komen? Ik kan er op dit moment nog niet van leven. Dat is in deze tijd heel erg moeilijk, gezien de economische situatie. Ik heb op dit moment wel weer een tijdelijke baan bij mijn oude werkgever. En daar ben ik heel blij mee. En ik vind het ook heel bijzonder dat ik daar nu weer, na al die frustratie die ik 4 jaar geleden had, weer met heel veel plezier en goede zin naartoe ga. En dan denk ik van, het is gewoon fantastisch om dit werk te doen, een aantal uren per week. En daarnaast in mijn atelier te werken. Het zijn 2 verschillende werelden en in alle 2 werelden ben ik mezelf. Op een hele andere manier. En dat vind ik perfect. Een periode van werkeloosheid is een actieve periode, een vorm van sabbatical. Ga je nou eindelijk eens bezighouden met de dingen waar je echt goed in bent, die je leuk vindt, en ga daar informeren, je vak bijhouden, mensen opzoeken die daar iets over geschreven hebben, interesse tonen. Maar dat doe je ook met iets wat je leuk vindt. Iets waar je de ballen zin in hebt, daar ga je ook niet achteraan. Ja, dan ben ik wel trots dat ik denk van, dat heb je toch maar in zo'n korte tijd, in 3 jaar tijd, toch gedaan met niks. Met helemaal niks. Het is ook een vrij eenvoudig borduursel, maar de lotus die staat dus voor, dat is uiteindelijk een hele mooie bloem, maar die begint beneden onder in de modder van de vijver, van het water. En die moet zich echt een weg naar boven worstelen. En als ze dan eenmaal aan het wateroppervlakte komt, dan is het een prachtige bloem. En dat is tekenend voor, zeg maar, de opzet van mijn bedrijf. Je begint ergens helemaal onderaan en als je maar doorgaat en naar het licht toe gaat, dan wordt het allemaal, komt allemaal goed. Ja, je moet wel uiteindelijk het zelf doen. Je moet zelf initiatief tonen. En rondvragen en gaan informeren. En uiteindelijk komen er altijd mensen op je pad die zeggen van, nu je me dit zegt, misschien is er wel een mogelijkheid daar en daar. En dan komt het uiteindelijk echt wel. Leuke stad, zo vrouw die boet het huiswerk. En een van ons, met jij blijft liggen. Je kookt me toch al niet mee? En je kunt er dan niet weer naar de frituur gaan.
Dat zoervlees kun je me onderhand met stro doet. Ja, wat is dat nu? En de man moet dus een verzorging hebben, hè. Oh, dat spijt me vroeger altijd zo gehoord, hè. Waar blijft die nu? Met jij wat een hoes houden, hè. Ja, spreek ik met het Groene Kruis Domicure, hè? Juist. U bent degene die ik nodig heb. Ik wil indirect thuiszorg. Wat? Niks te wachtlijsten. En stuurt u me direct dat kleine vrouwtje met die rode haren en dat tijgerjasje. Dank u wel. Zo. Tot die toeskunst. Ja, ik voel me vrij. Ik moet heel hard werken. Ik heb nog nooit zo hard gewerkt. Mijn hele leven nog niet. Maar ik voel me vrij. Mensen vinden het heel moeilijk om over het verlies van hun baan te praten. Dat bleek ook wel toen we voor deze aflevering op zoek waren naar mensen die hun verhaal voor de camera wilden vertellen. Toch willen we laten zien hoe belangrijk het is om een nieuwe start te maken. Zet je schouders eronder en ga op zoek naar nieuwe kansen. Schaam je niet, durf erover te praten en accepteer hulp om alles op een rijtje te zetten. Het is in deze tijd nou eenmaal niet gemakkelijk om als 50-plusser weer aan het werk te komen. Maar we hopen met deze aflevering je een beetje op weg te hebben geholpen. Heb je tips of wil je meer tips van ons? Kijk dan even op onze site www.goordforijn.nl. Graag tot de volgende keer.